denk ik. Hè? Ben ik zoek met Gerlof? Oh, kijk, nou dat ben ik. Nee hoor, maak ik even. Oh, maar koffie hoor. Hij maakt de koffie. Hoi, Hi, Gerlof Kroon. Hi. Boer op de Noorberoeven. Marijke en ik, we zijn hier de boer en boerin, of de tuinder en de boer, of, hè, maar we zijn ook de houders van de plek, of de hoeders van de plek. De grond die hier bij de boerderij ligt, die is niet van ons. Van wie is die dan? In 2017 hebben we de boerderij over kunnen nemen van de oude boer. En die bezat alles. En wij hebben gezegd van ja, dat willen wij niet. Wij willen geen eigendom of eigenaar zijn. Er zit in die beide woorden zit ook dom en naar. En dat is niet voor niets. Van wie moet grond zijn? Ja, van ons allemaal. Vind ik. Dat vind ik Mensen. echt. Ja, uit dezelfde grond moet steeds meer gehaald worden om die hogere rentelasten te betalen. Ja. En dan hebben wij doorbroken door BNE Grondbeheer te vragen van wil jij onze grond kopen? En dan wij pachten, terugpachten. Ja. Nou ja, dat komt. Ja. We hebben altijd een paar weidjes die je niet maait, waar je koeien lopen, waar dus ook vogels kunnen zitten. Dit is een gevarieerd beheer. Ja. Ja. Deze mensen die je hier hebt, rondlopen? Deelnemers noemen we. Ja, Ze nemen deel aan de boerderij. Ja. Je kunt ze ook cliënt noemen. Ja. Ja, daarmee is hij. Ja. Ja, dat zijn ze niet. Ze hebben gewoon andere mogelijkheden. Ja. In onze visie zit er in ieder mens een gezonde kern. Dus de ziel. Wij zijn ervan overtuigd, je zit lichaam, geest en ziel. En die ziel die gaan wij, of die willen wij ontmoeten.